Gezinnen moeten hun eigen groenten en gewassen kunnen verbouwen. Dat is het doel van het Prani Ujjayi-project dat president Chandrika Prasad Santokhi op zijn 64ste verjaardag heeft gelanceerd. In dit kader zijn 64 gezinnen voorzien van plantmateriaal. Het project wordt uitgevoerd door First Lady Melissa Santokhi Sinachiri in samenwerking met de ministeries van LVV en ROM. Het Prani Ujjayi-project is bedoeld om het planten onder de samenleving te stimuleren. Het gaat er in het bijzonder om dat kinderen van jongs af aan leren hun eigen voedsel te planten. Het personeel van het regionaal ziekenhuis Wanica heeft over de maand januari 2023 nog geen salaris ontvangen, omdat de zorginstelling nog onvoldoende middelen genereert om zelf de lonen uit te kunnen betalen. Een deel van het personeel van het ziekenhuis is daarom gisteren getogen naar het ministerie van Arbeid om minister Stephen McAndrew, die waarneemt voor de minister van Volksgezondheid, te spreken. De minister heeft het ziekenhuispersoneel verzekerd dat er wordt gewerkt aan een oplossing van het probleem. Hij verwacht dat maandag het ziekenhuis over de nodige middelen kan beschikken om de salarissen te betalen. In de zaak van het begraven vliegtuig is het gerechtelijk vooronderzoek afgerond en zijn 5 verdachten gedagvaard om op 15 februari voor de rechter te verschijnen. Het betreft 3 verdachten die eerder waren aangehouden en 2 voortvluchtige verdachten. De 5 verdachten worden van verweten dat zij zich schuldig hebben gemaakt aan onder andere criminele organisatie, overtreding van de wet verdovende middelen en of begunstiging.